Glacieneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag buurtredner Peter Vaassen uit Beegde, die op jonge leeftijd al moppen verzamelde en die grappen combineerde met het sneldichten. Vaassen werd dus als geen ander wat een goede mop is. Heel simpel moet die zijn. Die moet iedereen kunnen begrijpen. Er moeten geen moeilijke woorden in zitten. Daar moeten mensen net over na te denken. Kijk, toen hebben ze ook moppen waar ze wel moest nadenken. Omdat ze anders de clue niet snapt. Maar een mop die moet gewoon, net zo eigenlijk wie in de buurt, die moet direct bij de mensen vallen. Ik ben met een vrouw getrouwd, de grootste blunder in mijn leven. Mijn vrouw die bemoeit zich met alles. En die denkt dat ze alles weet. Maar die is stom. Wie het deze zomer zo warm is, zeg nog tegen hem, schat, dan kun je een hittegolf. Ze zegt, er kan komen wat wil, maar toe is toch niet her. Ik hou een heel goed puntje op school. Maar toen ben ik gewoon spelen, handtekeningen van pap namaken. Dan word ik weer ziek toe, 3 weken zorg ik de vesten en dat allemaal. En toen had er mij met 17 jaar het leger in gestampt. En daar ben ik 38 jaar gebleven. Ik wil net zeggen, daar heb ze wel een serieus beroep gehad. Jawel, en in dat leger houdt ze ook weer heel veel kennissen en contacten. En daar kon ze natuurlijk ook 10 moppen kwijt. En daar hadden ze ook nu moppen, want dan komen er uit gans Nederland. Ik ben nog goed gezongen geweest nog in de gevaarlijke tijd naar Afghanistan. Ja, daar verandert ze toch wel een stuk als ze daar was geweest, dat weet ik zeker. Hierboven in de kop hou ik, laten we zeggen, van pap geërfd een oor die dun wordt, een dunne oor. Dat schijnt erfelijk te zijn. Door de druk wat ik daar heb gehad, door de spanning, door de problemen wat ik met de commandant heb gehad, door alles, kom ik thuis en toen had het daarboven in de kop zo gedaan dat het had gezegd, ik ga eens dikker worden. En dan heb ik kantje boord gelegen, geopereerd. De dokter zag van de 100 zijn er 99 dood bij dit. En ik heb het gehaald en tegen de vrouw zag ze, hij vult in de kist of hij vult weer in bed. Dus ik moest afvragen en ik heb het overleefd. Zeker dan is geweest op de Rap- en Roertunnel. Eerlijk waar, als ze bij de mediamarkt wat tonevelijk het winkelwegensje te Hoogduis belaaien gaat op de A73 nog de tunnel toe, hè. De sterkste buurt van de laatste jaren was eigenlijk de Knotervoort. En daar heb ik niks mee gehaald en dat heb hernemers gesnapt. Die buurt, of ik hem bij de jeugd vertel, bij de senioren was ze die buurt mannenzittingen, die houdt erin wie een bom, die buurt. Ja, omdat ik nergens bedend ben wat hier in Nederland gebeurt, ik knoot er op alles. En werd gewoon ook nog in een ekel en op aan mensen die alles weten. Ik zeg, ik ben van de trap gevallen, dat weet ik. Zeg, mijn vrouw is in verwachting, dat weet ik. Mijn buurman, dat is zo ene. Heb ik een olifant gehuurd op het 13e verdieping op het balkon laten zitten. De raam eruit gehaald, de olifant de kamer ingeschoven, de raam erin gezet. De moer naar de douche uitgebroken, de olifant op het douche geschoven. De moer erin gemetseld, laten stukken doorgelaten behangen. Heb ik slingers opgehangen en een feestje gegeven. Heb ik hem ook goed genodigd. En als ze bij mij naar de wc is, komt ze langs de douche. En hij komt terug en hij zegt, Pierre, gezet op wie ik stuit in een olifant op de douche. Zeg, dat weet ik. Mijn stem is hard. Er zijn juryleden en mensen die zeggen, waarom schrijft hij? Die mensen hebben mij nog nooit horen schrijven. Dat is mijn normaal praten wat ik dan doe. Stop! Hij zegt, waarom rijdt u maar 73? Ik zeg, dit is de A73. Zegt, waarom kijkt die vrouw nevendig zo blank? Ik zeg, we komen net van de E240 af. Ik heb eens ooit van Graaf Frank in de buurt geleerd om een bede te brengen. Dat heb ik 2 minuten verteld, heb ik hem in de prullenbak gegooid. Ik kan niet langzaam praten wie die anderen. Als die zeggen, en hij schoot met een mitrailleur, dan zeg ik ta. Dan werd hij geschoten en met de kegel vlogen hem om mijn oren. Zo moesten dat brengen. Ik heb een schat van een vrouw, dames en heren, maar de laatste tijd komt ze iedere keer thuis. Ik ben geëmancipeerd! Ik ben geëmancipeerd! Ik zeg, ga je ook maar aardappels halen bij de boer? 50 kilo. Zij naar de boer toe, ze zegt, ik had graag 50 kilo aardappels. Zegt die boer, kon Peter die niet meer halen? Wat, zegt ze, ik ben geëmancipeerd, dat kan ik ook zelf. Oh, zegt die boer. Hij zegt, wil je vrouwelijke aardappels of mannelijke aardappels? Vrouwelijke natuurlijk, zegt ze, ik ben geëmancipeerd. Die kofferbak gaat open en hij gooit daar zo, flap, 50 kilo losse aardappels in.
Hé, zegt hij van mij, sinds wanneer zitten die niet meer in een zak? Kijk, zegt hij, dat zijn mannelijke aardappels. Dankjewel. Peter Vaassen. En toen hoorde er zo'n jury en die zag dan, vertel maar eens, gaat moppen. En toen zag ik, roept u maar. En toen zeiden ze, wat roept u maar? Ik zeg, ja, zeg maar eens 3 woorden. En dan zag hij die 3 woorden en over die 3 woorden vertelde ik hem op. En toen gingen ze Ron Brandstede rollen. Zeggen ze, Ron, kom eens kijken. Geef dat man eens 4 woorden. En dan gewoon met 4 woorden en dan vertelde ik over elk woord en hem op. Ja, de dag daarna belden ze door, ik wil door naar de tweede runde. En toen zat er publiek, roept u maar. En uit de zaal komen woorden. Ik vertelde 4 moppen en toen hoefde ik voor de derde runde niet meer te komen, want toen zat ik al in de finale. Komt de man binnen bij de dokter in de wachtkamer, ziet daar een vent in een witte jas. Hij zegt, hallo, zegt hij, ik kom hier voor een onderzoek. Zegt die man in die witte jas, heb jij een leefverzekering? Hoezo, zegt hij, ga ik soms dood? Nee, zegt hij, dat heb ik niet gezegd. Oh, zegt hij, dus ik heb iets aan mijn oren. Nee, zegt hij, dat zie je verkeerd. Hij zegt, dus ik heb iets aan mijn ogen. Hij zegt, nee, ben nou eens even rustig. Hij zegt, dus mijn hart is niet in orde. Hij zegt, nou ga eens even zitten. Hij zegt, dus ik ben ook nog slechter been. Hij zegt, word ik hier nog onderzocht of niet? Ja, zegt hij, misschien door de dokter, maar ik ben een melkboer. Ik word 42 en toen bleek dat ik te oud en te duur word, want ik heb me daar, wie ze zeggen, tweede gemaakt. En Jeroen Smits hebben ze toen laten winnen, dat jong manneke. In de knipkamer ben ik geweest en ja, eigenlijk mocht ze niet zeggen, maar mijn lachen werden achter de moppen uitgeknipt en dat werden bij hem erachter geplakt. En ik kreeg zien lachen en toen werden dat uitgezongen. En dat werd me toch ook verteld door een van wat daar werkte. Ja, en dan denk ze, ja, daarboven die Hollanders, boeien. Ja, en dan werd ik in dat jaar nog buitenkampioen. Dat was 94. Ja, en toen stond ik gelijk bovenaan en als ze in Spanje aan het zwemmen worden, dan zag ze nog, hé, dat is die van de televisie. Ja, en dat is natuurlijk wel leuk. Oh, ik ben toch zo krank, hè. En ik werd alleen maar krank bij het idee, de gedachte of het vermoeden dat ik moet gaan werken. Dat is zo mooi, dan voelen heel veel mensen, ja, die heeft gelijk, die zien zich in bepaalde stukken terug. En ja, dan spreekt dat wel aan, ja. Maar dat speel ze ook met zichzelf. Ja, ja, absoluut, absoluut. Kijk, ik wil bijvoorbeeld niet werken. Ja? Dan ben ik niet krank. Als ik kan zorgen dat ik niet hoef te werken, terwijl ik eigenlijk niet krank ben ik dan gek of ben ik dan slim? Ja, precies. Ja, maar ook gezien het verleden wat in de hersenpan gebeurd is, heel ze zichzelf ook een beetje een spiegel vinden. Jawel, ik heb ook een darmexplosie gehad, heb ik ook op sterven gelegen. Ik bedoel, de enkel compleet afgebroken. Ik heb 2 keer al op sterven gelegen, maar ik ben er nog steeds. Ik moet afkloppen. Oh, dat vult me net in op het flesje uit schudden voor gebruik, maar dat word je vergeten. Ja, de zussen wel het leven is zo kort. Du kan vandaag met mij praten en morgen best er de machine meer. En dan zeg ik, je moest lachen. Lach vandaag nog. Misschien kent ze het morgen niet meer.